effectivement, je pense que ça serait intéressant de parler de l'histoire du texte. Ja, ik geloof dat het En tout cas, je wel interessant is remercie om over de Philippe geschiedenis van de Lénard tekst de m'avoir te permis spreken. In ieder geval hartelijk de bedankt traduire ce texte et surtout d'avoir dat ik programmé une seconde édition. deze tekst heb mogen vertalen Parce que j'avais en traduit un premier, dat er een tweede uitgave van is gekomen. dans une première édition 3 manuscrits In een eerste qui uitgave had ik 3 manuscripten vertaald. J'aurais aimé que tu présentes quand même les manuscrits. En ik zou graag Et là, hebben on a dat we rajouté toch un ook de premier manuscripten manuscrit qui eventjes avait déjà toelichten. été traduit et publié. Er was een manuscript dans dat le al livre de vertaald Bermark. was in het boek Bermark van avait Bermark. rassemblé sous le titre en had yiddish de Megilles Auschwitz, c'est-à-dire les rouleaux onder de titel d'Auschwitz. Megilles 5 Auschwitz textes de 5 zondercommando teksten verzameld van de zondercommando's. Extraits des charniers. Het waren uitreksels les rouleaux, pourquoi? Parce qu'il y a uit 5 beschrijvingen. rouleaux dans le texte biblique. Les 5 rouleaux qui sont 5 rouleaux qu'on lit à l'occasion des fêtes et qui sont des textes, disons, het gaat om 5 rollen die worden gelezen naar Donc les 5 rouleaux, c'était les ter gelegenheid van feesten. Dus, il y avait là un de 5 premier rollen van texte Auschwitz. Er was een eerste tekst retrouvé dans un musée die Bernard heeft teruggevonden in een museum voor militaire geneeskunde in Leningrad. Nee, die is later toegekomen. Het was een van de eerste teksten die gevonden werd ter plaatse, net na de oorlog. L'armée rouge était Toen het Rode Leger dus sur le secteur et daar in die sector was. que Bermark a fait traduire. Heeft hij laten vertalen. Et après, oui, et il l'a publié en yiddish, et c'est après. Zijn ook uitgegeven in het Jiddisch. Ce dont parlait Pavel Polian hier, c'est qu'après le Pavel texte. Polian heeft het daar ook over gehad. Daarna pas is die tekst terechtgekomen in het museum in Sint-Petersburg. Il l'a trouvé là-bas? Hoe, heeft hij die daar gevonden? Wel ja. Donc, ça, c'est le premier manuscrit. Dat is het eerste manuscript. Inderdaad, dit is het eerste manuscript. Gradowski vertelt daarin. Alors, Gradowski est né en 1910 à Suwałki. Bon, Gradowski die is in 1910 geboren in Grodno, il raconte comment dès 41 en hij vertelt hoe vanaf 41 de Duitsers zijn binnengevallen en de streek bezetten. En toen werd begonnen met de zogenaamde Aussiedlungen. D'expulsion simplement, soort et mise dans un camp de transit, pas loin de Grodno. Verdrijvingen. Et donc dans ce texte, il décrit ça. En dat beschrijft hij dus in zijn ce texte s'adresse. Alors on a parlé tout à l'heure de l'enfer de Dante. We hebben het daar straks al gehad over de hel van Dante. Cette position. En de tekst vertrekt inderdaad van die hel van Dante. Viens, je te prends par la main, je vais te montrer ce qui arrive à mon peuple. En er wordt gezegd, kijk, kom met me mee, ik neem je bij de hand en ik zal je tonen wat er gebeurt met de burgers op deze wereld. Hij richt zich nog niet tot de mens in de toekomst, maar tot diegenen die aanwezig zijn op het moment van de gebeurtenissen. Niet op het moment van de deportatie en de treintransporten, maar op het moment van de aankomst in Auschwitz en zijn opname in de zondercommando's. Dus hij richt zich tot de vrije mens en hij wil hem tonen hoe die hel eruit ziet. Wij volgen dus zijn reis, zijn eigen reis en die van alle anderen in zijn situatie, zijn reis naar de hel. Maar hij weet nog niet dat dat de hel is. Dus
We vinden ons in een fase vooraf. Het is een literaire getuigenis. En we hebben hier te maken met een bewustwording. Ik heb trouwens ook een lang gedicht vertaald. Le chant du peuple juif assassiné. En dat is een reflectie die geschreven is na oktober 43, na de opstand in het ghetto in Warschau. En voordat hij zelf werd gedeporteerd naar Auschwitz. In die tekst van Katseneelson merken we dat de feiten ergens betreurt en dat dit ook kadert in de Ghurben-literatuur, die vernietigingsliteratuur die begint met de eerste tekst van Jeremia over de vernietiging van de tempel. Er wordt trouwens ook verwezen naar de eerste en tweede vernietiging van Jeruzalem. Vernieling van Jeruzalem. En men had het dus over Ghurben vooraleer ooit het woord Shoah opdook. En voor Katseneelson geldt hetzelfde. Hij wil niet enkel getuigen over de gebeurtenissen, maar ook over de bewustwording. Over wat er innerlijk ook gebeurt. Want wij bekijken natuurlijk alles vanuit ons standpunt. Wij bekijken de gebeurtenis vanuit ons standpunt. Maar die getuigenissen, op die manier probeert hij richting te geven. Probeert hij te begrijpen wat er gebeurt en hoe hij moet handelen. En Onek Chabes, de groep wetenschappers, volgen datzelfde idee. Zij willen alles verzamelen over het leven in het ghetto om te begrijpen wat daar aan het gebeuren is. En Katseneelson, we merken dat hij probeert te begrijpen dat het niet enkel gaat om een deportatie, om mensen te werk te stellen, maar dat het echt gaat hier om die endleuzing. En dat begrepen ze al vrij snel, Katseneelson en de historici rond Ringelblum. Je dis historien et littéraire parce que justement il y avait une très grande fusion de ces gens qui souvent étaient des littérateurs. Die mensen hadden ook vaak een literaire achtergrond, overleefden in de kampen in Warschau. En une revue littéraire à Auschwitz. Zijn een soort van literair projet d'anthologie. bloemlezing uit Auschwitz. Ze wilden dus verzamelen wat die mensen allemaal opschreven in het kamp. Die eerste tekst van Gradowski, daar wil ik toch zeggen dat dit niet zomaar een feitelijke getuigenis is, maar een getuigenis van de bewustwording van de omvang van de gebeurtenissen. Met de ontgoocheling. In de eerste tekst van Gradowski die neemt hij ons bij de hand om ons inzicht te geven. Dus hij richt zich tot die vrije mensen en hij zegt: kijk en luister. Dat zijn de twee dimensies in deze getuigenis. We merken dat ook bij Katseneelson. Als hij het heeft over de opstand in januari 43, voor de opstand dus in april, waarbij geschoten werd op Duitsers. Hij zegt: kijk, ik heb dat gezien en dat heb ik enkel gehoord. Dus dat horen en dat zien wordt heel precies omschreven. En die dingen die men gehoord hebben, daar moet je heel voorzichtig mee omspringen. Ik heb het gehoord, ik heb het horen zeggen. En dat zien
En dat horen, dat luisteren, dat speelt een heel belangrijke rol bij Gradowski. De vraag is, begrijpt hij wat er aan het gebeuren is? En hoe kunnen we dat begrijpen? Dat was heel belangrijk in die eerste tekst. Ensuite, il y a trois autres textes. Dan zijn er nog 3 andere teksten die door Volnerman werden gevonden, een bewoner van Oświęcim, die na de oorlog thuis gekomen is vanuit de kampen in Duitsland. Dus hij kwam terug in Oświęcim en hij vraagt zich af of er leden van zijn familie zouden terugkomen. En in het voorwoord staan uittreksels van de tekst van Volnerman over de mensen in Oświęcim. Qui envoie les enfants creuser die de kinderen uitsturen om in de assen te zoeken naar gouden kettingjes en dergelijke. Volnerman is daarover heel verbaasd. Want ja, die plaats die toch een heel cultuur had. L'enfer de la destruction. Donc ces trois textes qui ont été vernietiging. Par un jeune qui avait creusé. Een jongen die daar aan het graven was, heeft die tekst dan aan Volnerman gegeven. Non, je sais pas, ça peut faire écho à la discussion de ce matin. Is het, sur la situation. Of sluit dit ook mooi aan bij de discussie van vanochtend? Over de situatie in de buurt van Auschwitz. Heel chaotische situatie. Dit is een tekst van Volnerman, vertaald door Batia Baum. We werden samengeroepen voor een gemeenteraad waar ook leerkrachten en notabelen waren uitgenodigd. Er zou een fonds worden opgericht om de burgers te helpen. Het was nodig om een steunfonds op te richten voor de behoeftigen. We moeten er ook voor zorgen dat kinderen niet het slechte pad opgaan. We hebben een aantal kinderen ontdekt die de lijken beroven. Zo vonden ze een gouden kettingje op een lichaam en ze hebben dat lichaam onthoofd om aan de ketting te geraken. Nu, nous a dit le maire, les parents envoient dat is echt een dergelijke probleem. Kinderen die stelen, dat is echt een epidemie geworden. Als illustratie gewoon. Ja, dus die kinderen die moesten lijken gaan bestelen. En er zijn dus mensen die, ja, om zo te zeggen, rijk zijn geworden door dergelijke feiten. Ja, dus hij heeft die teksten en hij publiceert die in 1997 in Israël. Dat is trouwens het moment waarop Bermark ook Megilles Auschwitz heeft gepubliceerd in Israël. Donc je suis très contente que ces textes aient été remis ensemble. Ja, ik ben blij dat die 4 teksten van Gradowski gereconstrueerd zijn en terug samengebracht zijn. L'écriture de Gradowski, qui est une écriture littéraire, lui se voulait déjà avant la guerre. Wat Gradowski schreef was erg literair. Il a un beau-frère, David Sfard, qui a survécu. Hij heeft een schoonbroer, David Sfard, die overleefde. En die vertelt dat hij literaire ambities had, dat hij met een zeker pathos schreef, vrij lyrisch. En dat klopt. In het kamp kon hij zich daarop concentreren.
il s'est appuyé là-dessus, je veux dire que il utilise beaucoup de procédés littéraires. Hij gebruikt heel veel literaire procedés om zijn gedachtegang te ondersteunen en om aanknopingspunten te vinden om de redeneringen verder te trekken. Il y a par exemple le premier des trois textes. De eerste van de 3 teksten die Vollnerman heeft samengebracht is een aanroeping van de maan. Ja, sommige mensen zullen misschien zeggen, ja, waarom nu zo lyrisch zich richten tot de maan? Nu, u moet weten dat de maan heel belangrijk is in het Jodendom. Die verdwijnt elke maand en die wordt opnieuw geboren. Chodesh, maand in het Jiddisch, betekent hernieuwing, dus de nieuwe maan. En er is een ritueel, een gebruik, Chidush Nevodne, de hernieuwing van de maan. En dat wordt gevierd op de eerste Shabbat, dat men de nieuwe maan kan zien. C'est-à-dire dans son renouvellement. Als de hemel dus helder is en de maan opkomt. Comme une sorte de folie juive, tout d'un coup dans la rue on voit 10 personnes qui se rassemblent. Ja, dan zie je plots 10 mensen op straat kijken naar de maan, die elkaar begroeten. Dus de maan speelt inderdaad een erg belangrijke rol en er wordt gezegd, we dansen en we zingen voor de maan. De même que je saute vers toi et ne peux t'atteindre, de même l'ennemi ne pourra m'atteindre. En we zeggen, net zoals ik kan springen en de maan niet kan bereiken, zo kan ook mijn vijand mij niet raken. Dus die dans naar de maan is een heel belangrijk symbool. On leur a demandé de creuser leur tombe et tout d'un coup on entend les Russes arriver, les Allemands se sauvent et les Juifs au lieu de rentrer chez eux se mettent à sauter vers la lune. Ook als Donc, blijk van dankbaarheid. Dus die lyriek, dat is niet zomaar een persoonlijke lyriek. Dat is één van de aspecten van de Joodse aanwezigheid. En dus die aanroeping van de maan. Daar wil ik kort wat uit aanhalen. Een nacht met volle maan. Dat is de eerste tekst. Dus luister, maan. Hij richt zich dus tot de maan. Dus in de eerste tekst richt hij zich tot de vrije mens en vraagt hij hem om mee te komen. En dit is eigenlijk een soort reis, zoals de reis van Jules Verne. Dus kom met me mee op de vleugels en laten we van bovenaf bekijken wat er op aarde gebeurt. Hij richt zich dus tot de maan. De hemel. Die zijn daarboven. Jullie bewegen niet, jullie bekijken de zaken van boven. En Katzenelson zei, hemel, je bent helder, je bent leeg. Maan, blijf hier, ik zal je het graf tonen van mijn volk. Laat daarop je straal schijnen. Je me trouve au cœur de cet enfer où périt mon peuple. Écoute, lune. Luister, maan. Ik vertel je een verhaal, een geheim. Je ne te parlerai ni d'amour ni de bonheur. Ik zal het niet hebben over liefde of geluk. Le symbole de l'amour et du bonheur. Je ne te parlerai ni d'amour ni de bonheur. Tu vois, je suis ici solitaire. Ik ben hier, helemaal alleen, ongelukkig, gebroken.
alleen achtergebleven. Je bent mijn enige vriend. En voor jou stel ik mijn hart op. Ik zal je alles vertellen, zodat je mijn ongeluk en mijn verdriet begrijpt. Luister, man. Een volk met cultuur, macht, heeft zijn ziel verkocht aan de duivel. En dat volk heeft het mijne vernietigd. En de dienaars van die hoge cultuur hebben mijn volk verzameld van overal ter wereld en hebben ons geslachtofferd op hun altaar. En dat grote gebouw, dat gaat dus over het crematorium, de bunkers, de gaskamers. Dat grote gebouw, dat is niet de enige tempel die zij gebouwd hebben. De slachtoffers worden daar met geweld naartoe gebracht om de honger van hun God te stillen met ons vlees en ons bloed. Dus ze hebben op dat moment al miljoenen mensen vernietigd. En die heel eenvoudige paragraaf, op basis daarvan merken we dat er nooit sprake is van de Duitsers. Hij heeft het over de bandieten, de boeven, de dienaars van de duivel. Pour moi, elle vient de Mendeley. Mendeley donc est le premier grand littérateur yiddish. Mendeley is de eerste grote auteur in het Jiddisch midden en eind 19e eeuw. En die heeft een roman geschreven, La Ridelle. Dat is een allegorische roman. La Ridelle représente le peuple juif stelt het Joodse volk voor. En vieil qui traverse les siècles. Mais en tout cas, le peuple juif qui a perdu dat de eeuwen doorkruist, de eeuwen en landen doorkruist. Er is een jonge held, Isrolik heet hij, die wil Aridel een menselijke gedaante geven. C'est un jeune progressiste, c'est-à-dire il veut pas rester le jonge progressieve man. Hij wil een mens worden. Maar de wereld laat dat niet toe. Hij mag niet naar de universiteit. Alle deuren zijn voor hem gesloten. En hij zoekt dus naar een manier om moderniteit te brengen voor het Joodse volk in de grond van Aridel. Dus hij hoort niet tot de ene wereld en kan niet toetreden tot de andere. Hij bevindt zich tussen twee werelden, tussen hemel en aarde. En Ashmodai, dat is Satan. Die term, die naam, betekent de vernietiger. Dus in tegenstelling tot de schepper. En die neemt hem mee op zijn vleugels, hij toont hem de wereld en hij zegt ook, kijk, kijk en luister. En hij opent zijn ogen, zodat hij beter ziet en niet enkel meer commentaar levert op de Joodse maatschappij en om te tonen dat dat zijn project op aarde is. L'usage perpétuel de la question juive comme un ferment. Het eeuwige gebruik van die Joodse kwestie om zijn macht op aarde te vestigen. En hij toont hem oorlogen, pogroms, het einde van de beschaving. De Mendeley dans la Ridelle. Tu vas tout de suite voir, grosse bête, en quoi c'est ma fête, me répond Ashmodai avec un drôle de sourire, me donnant une pichenette sur le bout du nez, me courbant la tête pour que je voie. Eh bien, que vois-tu maintenant, là-bas sur terre?
Wel, zie je nu wat er gebeurt op aarde? Ja, het is moeilijk om te zien. Ik zie daar rookpluimen, alsof 1000 vulkanen rook uitspuwen. Het lijkt wel Sodom en Gomorra. Nee, zegt Ashmodai. En hij blaast de rook weg. Kijk, je zal schoorstenen zien. Grote, hoge schoorstenen die rook uitstoten. Er staan duizenden fabrieken waar vuren branden, waar wapens worden geproduceerd. En waar allerlei nutteloze dingen worden geproduceerd, waar machines worden vervaardigd om mensen te vervangen, waarvan het werk nutteloos geworden is en die dus hun brood niet meer verdienen. Machines om door tijd en ruimte te reizen. Fabrieken waar documenten worden gedrukt die dan worden verspreid overal ter wereld en waarmee anderen kunnen worden beschuldigd. En mensen tegen elkaar opzet. Dit is de rook van de beschaving. Wacht, hier heb je een mooi uitzicht. Un peu plus loin. C'est elle, la civilisation, qui a fait son œuvre, m'explique Ashmodai avec son Is dit het werk van, of liever, dit is het werk van de beschaving. Zij heeft dit veroorzaakt. Par le sang et le feu et les colonnes de fumée. Elle est venue de loin, venue se faire connaître, elle et ses bienfaits, à ce simple monde champêtre. Mais comme le peuple disait non merci, préférait vivre comme avant, sans ses bienfaits, maar het volk wilde leven zoals voorheen. Qui elle est née. En quel honneur, tu me demandes, mon humeur en fête? Beta, c'est une joie de voir comme elle brûle tout sur son passage, roussit tout un monde. Et il ne lui suffit pas pour ses caprices de piller les forêts. Elle va encore remuer ciel et terre, se creuser comme le tréfonds de la terre, ébranler les sépultures de végétation ancienne, de plantes d'air primaire, de bien avant le déluge, qui ont mis des milles et des millénaires à se fossiliser en houille, et elle s'en empare à son usage. Et bientôt ça ne lui suffira plus. Dès qu'elle aura consumé, dévoré jusqu'au tréfonds les entrailles de la terre, elle ira s'en prendre au soleil, au char du vieux, là-haut dans les cieux. Elle ira voler les séraphins de feu pour les atteler à ses machines et les forcer à tirer, traîner, tourner les roues en les poussant au cul, passe-moi l'expression, à coups d'éclairs électriques, et que ça tonne, fuse, vole, pétarade, pif, paf, pouf. Toutes ces cheminées d'usines à foison et à profusion, ce sont les autels d'où s'élèvent les fumées du culte en mon honneur et en l'honneur du veau d'or, le dieu des spéculations, des fraudes, des grands projets, de l'argent et de la finance. Cette fumée dessèche les cœurs, enfume toute la tête de tout sentiment, détruit en vernietigt alle gevoelens, vernietigt alles en reduceert alles tot producten. Liefde, vriendschap, medeleven, alles is gewoon koopwaar. En die rook van de beschaving dringt ook langzaam de hemel binnen en beïnvloedt zo alles en iedereen. Er blijft steeds minder plaats over. De rook dringt steeds verder door. En op een dag, zo zegt Satan, zal op deze manier de hele aarde van mij zijn. En jullie zullen in vergetelheid verdrinken. Ashmodai wil van hem dus zijn medewerker maken. Van Aridel, dus die het Joodse volk vertegenwoordigt. Hij wil van hem zijn handlanger maken. Hem cultuur en beschaving bijbrengen. En Ishlarik beseft
dat zonder dat Haridel de moderniteit betreedt, die hele structuur waarin het Joodse volk zo goed en zo kwaad als het kan probeert te overleven, Ashmodai eigenlijk het over de Joodse kwestie heeft, en hij wil ervoor zorgen dat die kwestie altijd brandend actueel blijft. Ik heb dat zo uitvoerig geciteerd, omdat die beschrijving van de altaren en de dienaars van de duivel ook tonen welke angst er leefde bij hem, bij de andere zondercommando's, om bespeeld te worden door de duivel, om een handlanger te worden, een actief handlanger. Un renversement de ce service de leur Dieu, il opère. Het gaat hier om een et aussi dans sa pratique, puisque malgré tout il décrit le texte est pas beschrijving die niet enkel literair is, het is ook een heel nauwkeurige beschrijving van wat hij ziet wanneer hij aankomt in Auschwitz. Wat er gebeurt met de mensen die daar worden te werk gesteld. Het is ook een beschrijving van het werk dat daar werd verricht. Du juif qui veut entrer dans le monde pour produire un travail utile pour lui et pour le monde. Die Jood die wil een nuttig werk verrichten voor hem, voor de wereld. Zinvol werk. En dan komt hij in Auschwitz en dan zegt hij, wel is dit werk? Hij ziet mensen karren voortduwen vol assen. Et surtout que le premier travail auquel on l'a mis, je pense, il le décrit ainsi, c'est l'opération brûler les ponts, c'est-à-dire d'effacement des traces. Bon, c'est-à-dire qu'on vide les fosses. Sporen werden uitgewist. On broie les cendres. Voilà, de assen werd verspreid. Il y a plein il y a toute une tradition littéraire. Is er een hele literaire traditie in die tekst? Ja. Mais il n'empêche qu'il va décrire dans les chapitres, il y a 2 chapitres importants. Er zijn 2 belangrijke hoofdstukken in dit werk. Il va décrire le gazage des Tchèques. Hij gaat het hebben over de vergassing van de Tsjechen in Auschwitz. En dan is er een hoofdstuk over de zondercommando's. Inderdaad, hij beschrijft de selectie van de zondercommando's. Dat is de tweede tekst. En dan is er nog een derde tekst. Dat is het Tsjechische transport. En het gaat niet om de treinen die toekomen. Étaient dans le camp des familles, die dans zaten leur, in het comme il dit, leur tombe familiekamp. de bois, et qu'on les amène en camion de ces tombes de bois vers met een l'autel vrachtwagen de leur dieu le diable, naar où ils het vont être offerts en altaar sacrifice van hun god, de duivel, gebracht. Et sachez que le mot, il parle tout le temps des victimes. Alors, hij heeft het voortdurend over slachtoffers. C'est korbones. Korban. Korbones. C'est un terme hébraïque. Korban, een Hebreeuwse term. La victime qu'on amène sur l'autel, le mot dat korban betekent veut dire rapprocher, karov. Naderen. C'est-à-dire la victime est brûlée pour rapprocher. Het slachtoffer wordt verbrand om de aarde dichter bij de hemel te brengen. Dat woord korban, dat is een generieke term geworden om het te hebben over alle slachtoffers. La destruction qui évoque aussi la destruction du temple. Maar men verwijst daarmee ook naar de vernietiging van de tempel.
Slachtoffers brengen een offer, of liever die slachtoffers worden geofferd aan de duivel. Ik wilde daar nog iets over zeggen. Ik wilde nog wat zeggen over zijn stijl. Het gaat over de laatste tekst, het Tsjechisch transport. Hij beschrijft de gaskamers, het ontkleden, de ruimte waar dat gebeurde. En hij beschrijft vooral de vrouwen. Dus dat doodseiland, zoals hij het noemt. Cette vie palpitante, il emploie tout le temps le terme zapeldik, cette palpitation. Brengt hij in verband met dat zinderende, kloppende leven. Les hommes en noir, les membres du Sonderkommando, avec ses corps. De mannen in het zwart, Sonderkommando beschrijft hij, en dan al die vrouwenlichamen, dus dat is een vreemde wisselwerking. Son écriture là se fait beaucoup plus concrète maintenant. Il décrit la chambre à gaz. Hij beschrijft de gaskamers. Dans son texte, toujours, il se met à l'intérieur des consciences. Hij probeert door te dringen in het bewustzijn, in het geweten van mensen. En hij probeert zich in te leven in het bewustzijn van de Duitsers, van de SS, van de misdadigers. Die kwamen kijken naar de vernietiging van de vijand, want de Joden waren vijand nummer 1 van het Duitse volk. En daar legt hij heel erg de nadruk op dat die mensen, die vrouwen, die mannen, dat dat de vijand was. En van Heil Hitler maakt hij Heiliger. Le renversement de l'idée de sainteté aussi. Oui. Voilà, qui entendent monter de la chambre à gaz, du lieu de l'anéantissement, de la mort, ils entendent monter 4 chants. Hij hoort vanuit de gaskamers 4 liederen. De Tsjechische volkslied La Tikva, de internationale en het lied van de partizanen. En dat is het lied van het graf, waarmee de moraal van de SS wordt ondermijnd. En waardoor hun overwinning in vraag wordt gesteld. Want dat is de plaats van hun overwinning op hun vijand nummer 1. En hij beschrijft hoe de Sonderkommando's de lijken uit de gaskamers verwijderen. Er werden dus derde gekozen, handlangers, de Sonderkommando's. Om die taken uit te voeren, om de lichamen te verwijderen. En hij beschrijft heel nauwkeurig hoe dat gebeurde, in welke staat die lichamen waren. En hij zei, ja, we bonden doeken rond onze handen om de lichamen niet met onze handen te moeten aanraken. Wij haalden die lichamen weg, we stapelden die op en we brachten die naar de ovens. En hij beschrijft dan heel duidelijk hoe dat lichaam verbrandt in de oven. Er werd eerder gezegd dat er geen vlammen waren, dat de lichamen werden verbrand door die heel hoge temperatuur. Maar hij beschrijft op een bepaald moment echt hoe de vlammen het lichaam verteren.
Dus hij geeft daar een heel nauwkeurige, heel minutieuze beschrijving van. En hij zegt, een wereld wordt zo vernietigd. Iedereen is een wereld. Il dit on met 2 corps, l'un sur l'autre. Hij zegt, we stapelen 2 lichamen op. En daar gooien we de kinderen bovenop. Alors il appelle ça, je reprends ça, voilà, par rapport à la souillure. Il dit la planche de purification en fer, Tar et Bret. Bret, c'est une planche. Tare, Bret is een plank en Tare, dat is de zuivering. U weet het misschien, de doden moeten gezuiverd worden vooraleer ze begraven worden. Waarom? Alors la purification, il faut pas l'entendre comme on a le pur et l'impur. Je moet dat niet begrijpen als een tegenstelling, zuiver en onzuiver. Onzuiver, dat is de kant van de dood. Zuiver, dat is de kant van het leven. En we moeten de doden terugbrengen naar de kant van het leven om ze te kunnen begraven. Quand il appelle donc cette civière métallique qu'on enfourne avec les corps. Als hij het heeft over die lichamen en die ovens, dan heeft hij het over metallische zuivering. En dat geeft ons een dimensie van wat ik daarnet zei, die omkering, die overgave aan ten dienste staan van de duivel. Voilà, c'est à peu près là que je voulais en arriver. Dat is ongeveer waar ik toe wou komen.